Wij zijn multicultureel. Jelle Sanna Martina diaspora. Professioneel en informatief. Ook op social media actief. The Power Station 96.3 FM. Radio SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. Ajamida jo goro yenwae. Dajo nanae. Midajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondro buzu kuminitie. Wandu. Akemenitie gronta pufu pipri ankara buzu kuminitie. Tienu babe kuma. Fukribia sonu matabi bagoro minti babe kuminitie. Wani krobi. Dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia. Tienu ba. Dede ukumbalua matade. Anontonu, anonflang. Abre titi. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tade natina baby bada wankara kuminintie. We troki manja usukuro bikro babaji mponu manafu bigitrika. Abre. Tade nasi kai kemeniti ado brofodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Tienu ba. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tare. Ukopizonu ukopija. Ukopizonu ukopija goro mindi fabe kuminintie. Dajo nano, zafona bromanu, zafona brotando. Tade ufanuva, mainu ampe lali. Dajo nanae, ajami dajo nanae, tu devi dajo goro yenwa. Dajo nanae, dajo nanae, dajo goro yenwa. Kedwampong, kedwampe. Yes, beste luisteraars en kijkers ook op Facebook van SRS en ook van Koenya Akata Instituut. U bent afgestemd op Majausu van zaterdag 22 mei 2021. Mijn naam is Hans Paters, ik ben fiscaal van het Tabasiramu Winti Instituut Koenya Akata. En het belooft een hele bijzondere uitzending te worden. Ik hoop dat u er klaar voor bent. Wij wel. Het thema van vandaag dat is Ajua, Afremu. Den Businki, den Doja. Oh, ja. Dus, het me even. Dan weet u. Bij interactie zal ik het opzetten. Het gaat komen. En Tabasiramu Magnak, het woord is aan u. Nana kedwan posasian kempono jima. Vrij vertaald, God van hemel en aarde. Want even is mijn karen en fasi. Maar nooit dat hij asaka kon dat tegen naar zo'n karmi. Maar ook kiezen voor karen is om te verheerlijken onze schepper. Jehovah, Jezus, Allah, Ram, Boeddha, noem maar op, Yahweh. Op Pekinintra. En we zijn dankbaar dat wij ook hier mogen zijn. Op Pekinintra. Ojina na ke jama ke jampo. Die kementje grondtap abla kum chankara bobi. Umadasi. De Heer zij geprezen. Ujen tangi dat usha de futide. Nou de bakanga programma.
We bar odi, bosje, we bari da penaruba. En we bari mayoro, we bari wa odi, tomtak mayoro, da isap suma akouda, isap suma na mayoro. En alla tralibisma na grondtapu we bar odi, in bijzonder den seranama umananga mang chinanga bigi. In soort situatie den verkeer ook toe een beetje verlichting die den minspef grondtapu we bar den seranama de overal na grondtapu. Trouwens, jullie kent ook het programma Surinames overal nog ter wereld, maar ja. In het bijzonder, we beginnen toe die smafu dat pena akata, aroke go gewoon door, met een achtneming voor uw veiligheid en uw gezondheid. Men weet hoe streng, extra en strak ik kan zijn wat dat betreft. Dus wij kennen onze verantwoordelijkheid wat dat betreft en we nemen grap naar dat. Anu alla nyami muslobi, maar voorzeker menonya wanya sanogari. En samno lobby misref mino pot na matsaka. Dus ik ga mee wel met de protocollen. Dat moet. Dat al ben je met alles eens en dat zo'n man ben ik met tak na samno de eens. Dan moet ik kot mineki, maar ja kafor mesi kot mineki, mikronetan mede. En daar ben ik al heel blij daarmee. Maar als je een contact trasani ook contact u religie na ngo bijismatori en ta arki efiwaleri. En als terena mi wande tegenover Hans de tegenover mij en we chare wakana tu busunki manja. Maar teren busunki doro dana a jua fremu. Dat wil zeggen, Hans, met andere woorden. Linea recta zou ik zeggen. Ja, we gaan voor niks uit de weg. Precies. Daarna na sani kwayu. Juist. En weti kasama nou yere bodu fada go no fanga por yobi. Nou denangeng. Tide mo vertellen aan op Chintori over de kwam het verleden over OPT, sommige over Busunki, maar ook toch we naar filosofische kant en we in maar alles zou het taki moest konten goede jalibis maar een voorbeeld in alla delibi sandau baka san udeno en sa ekomitu and that is very important omdat if je no sape ook moet in een sape de no sape go je dwaalt idee na dongru dan komt saka een geluid van een telefoon naar media zo sorry mensen als je op de morgen boos zijn naar voor actie pardon te doen zijn verkeerd en dat heb ik zo gevraagd sorry yes major tiden me follow hoe zo boom mogo follow hoe wel tapa app mam no go man pico zo direct maar ook app me gewoon ja major heeft zijn goed gehoord zegt hij met een fles agrum daarnaast Dennis Meiland me bari wan bigi odi me bar alatras ma wan bigi odi Clayton Hewitt me bari wan bigi odi tu Kenzie me bari wan bigi odi walone me shija soma me bigi brada we hebben één moeder ma genoemd en dat is meneer Rudy Spa me bari wan bigi odi tu tem no kar bepaalde ding aan ting maar familie Marlene in Amsterdam me bari wan bigi odi tu zus Marlene imtaki want voor suba bi respect you selefino respect egwe maar eigenlijk met taxes aan tapiari moromi na zus nanga broso ben sabasani mevrouw Bas nu me bari wan odi en zo ja shit que a technique chego mevrouw Joyce Bijlhout me bari wan odi tu teen Almere mi bri okay. Nou, wat jij waka, meneer Richelieu, we bari wan bigi ode voor Archie, Wani, Miss Robbie, kortom, alasma. En Lando, if je er ready, tato de sofara, dat je shoot maar jou kennende, oké. Ja, en meneer Bosni wilde ik ook nog ja, heb ik gegroet. Ja, u heeft hem net gegroet. Ja, yes. Bosje, nou, het zijn ten code toch. Ja, oké. Maar ja, dat weet jij waka.
Oké. Heb je nog een opmerking wat Agroenkang betreft of nee? Nee, we hebben bijna geen... En dat af, want we zijn bestand in een samenleving, aan de dappe, in een manpoor Agroenkang, maar is niet weg te denken. Juist. Ja? Ja. Alles wat is ongezond. Agroenkang is daar en het werkt. En dat hebben we nodig. En Agroenkang komt leggen uit aan abonu mai making, na sabi mai making, mananga sabi. Maar die kisa inspiratie voor God of making en making. En aan abonu mai make away water toe toch? Oké, dus ik deel me aan lawyer. Abonnement is voor mij geen woord om te gebruiken in mijn religie, omdat het zwaar beladen is, negatief beladen is. Als je abonnement zegt, dan kan men twee kanten, vooral niet-kenners, aan mij wisten als zij doen. Ja toch? Maar temitak doemang, sabimang, lerimang, nou een trattori in uw traditionele geneeswijze. Het heeft een geestelijke en een traditionele, een geneeslijke kant. En is maar die mek broko, anu broko, futu broko, sani, aba jef doe dati. En vooral in het binnenland, if you know, abbe en in het dragen over een neuroko. In Afgodwena. Ze hebben het in het binnenland geprobeerd om stiekem camera's te zetten. Ze hebben blanken geprobeerd om te zien wat die mensen deden. Ze hebben het nagedaan, nooit gewerkt. Dus soms mij die informatie, maar ze geven enthousiasme informatie. En dan spijt het me dat het mensen zijn die een beetje copy. Je neemt aan dat ze copy moeten zijn, maar in drift om mensen op te hemelen, dat ik denk fout dat die. Maar wat mensen aangemoren voor van geestelijke kant, en dat ben ik beide kanten met dressie bij Sani, maar ik ben geen specialist in brokovoetang en Sani, maar ik snap den soort zijn dat die. Maar je hebt speciale mensen die dat doen, dat verwijs ik je naar zo iemand. En mama nou wat je ja abi en amas refi if ashitak ik goma atorsa broke voetu, nou aan je die naar geestelijke wereld die neem ik in heb dat rane betri, nou aan sma doe mane betri, dan moet verwijs ik kom bakanami, nou malek mi. Dat tak de na taki ina duma van odu na een bonuman gezegd. En wie de schoen pas nou die trekt hem aan. Een religie in hem grap. Een moslimgrap daarmee niet, een joodgrap daarmee niet. Je schrijft zelfs Palestina, maar om de tolerant naar elkaar toe en met respect. En dat kunnen we samen door één deur en dat kan nog in Suriname. En ik hoop dat Atanso, we nog een Hutsi en Tutsi situatie hier tegen. We bidden daarvoor als geestelijke en met een bepaalde bagage aan aanhangers achter mij aan, mag ik dat voor, ik hoop dat men dat aanneemt. Ik groet ook de leiders van het land en ook de oppositieleiders en bijzonder altijd Bijinevo. En ik groet ook de directeur van SRS met alle andere personeelsleden. Want zijn ook mensen die deze kunnen breden en de libido in akkoorden. En als we hier ook een bepaalde boodschap wakker, dat is Joseph Odi. Odi namoro biji pacifiek kom binnen. Odi betekent beleefdheid, maar het is nog steeds geen verplichting. Oké. Hans, yes, we gaan, shoot me, waarom je met me kan takken? Ik ga u eerst even een vraag stellen. Vandaag gaat het over de Busunki. Ja, Buzuki, geen Bus-Inji. Juist. Maar Buzuki betekent watergod of waterheerser, watrajebri, watra kumanti, maar no alla kumanti die na watra na Busunki. Want ja, sommige watra kumanti, maar is na watra. Sanning precies die vraag gaat komen. Dan zou ik gelijk stellen, we gaan over Busunki praten. Net voorbeeld ik verleden over de Opete. En het zijn twee broers, hè. Zijn twee zeven broers. Busi, Alasi, Abden Kromanti of de Kromanti Obia. En awang ik moet de Opete kon fukong wasip tjunso. En dat trouw ik kon fukong waran som tjunso na lok tutap watra. En dat de miti dat het over als schepper. Oké. En daarom zijn er twee wijsheren. Dus maar ik is de winter dat meestal zijn uitermate den schrapo in geestelijk werk en ook adres hier ook. Want dan wisselen ze elkaar bepaalde stand uit. En aan de stand kan kiezen tiden. En in een programma kan je niet alles uitleggen, maar zoveel mogelijk moet je elkaar door Sana Busunki. Zo. En dan moet je een tori voor Busunki. Ja, en dan heb ik ook nog een huishoudelijke vraag. Hebben we ook een prijsvraag vandaag? Oké. Goed luisteren mensen. Mika actie prijsvraag gooi naar 7 Busunki, maar nou doe dat.
Maar toch me horen naar Sefu. En Busunki, het behoort tot het type chromantie. Maar soort chromantie nee, dat interessant. Oké. Een prijsvraag voor Tide. Laat me met 4 ogen bij zetten. Ik vind het licht hier. Oh, de lampen hier voor mij zijn niet zo aan. Knipperlichtje boven u. Ja. Prijsvraag. Waarom gebruik een tapchromantie jenever? En waarom is het schadelijk voor de man? Zeiden we een tapchromantie gebruik jenever? En waarom is het schadelijk voor de man? Ja. Dat want takje met jiwan wenkbaar kinam gebruik jenever overvloed. No wan sopi inom gebruik overvloed. Midjak bane drink sopi. Demo drink sopi, dana jua fremu. Dan mi doja. Dan afbaram tapram tikwan patra drang lek awa tradisi. Dan me open, dan me dringi. Maar dat want taki mianga ya no wamoro. Je shime mi de gewoon, maar mi no de gewoon moro. Dat tan via kontong jini kontong. De obiataki. Dat zijn we al op oorlogspad. We unetaki mine shilibisma moro. Washisama mo. Ja, buskondre otegi zodat we washisama mo. Dat want dat je verstaat de wereld niet meer. Oké. Dat is de prijsvraag. Ik herhaal het. Prijsvraag voor vandaag. Waarom gebruik de tapchromantie? Zij ik aan jou, die temperatuur. Zij de gebruik jenever. En dan heb je historie daar omtrent. En ten aanbrengen mi kan sorry mi aba documentaire over na her documentaire over Ghana Messi. En binnenkort was ik voor adrai na gewoon Stevie Station volledig met herhaling. Make you shisana san zijde ti deso. Waarom Brett's Life? Midden. Oké. Ja. En we hadden het voorspeld en alles komt daaruit. En toen we gaan ben ik stranan blakama wou ben ik heel grond tapu blakama. En het is daar letterlijk ook gezegd. En waarom is het schadelijk voor de man? Dan toevraag dat u actie. En je kiest een bijzondere prijs. Ja. Daar moet u het op houden, toch? Een bijzondere en daarom prijs. mogen vandaag 5 goede antwoorden zijn. Dan doe je 5 voor een prijs dat uit. 5 goede antwoorden. Dus 5 is maar een juiste antwoord. Wordt je een prijs. En het is een bijzondere prijs dat hieraan gekoppeld is. Ja. Vooral aan het schadelijke. Ja. Maar er wordt gelijk gebeld, maar dat gaan we pas na 2 uur vanaf 2 uur dan mogen de mensen bellen. Omdat ik kan tegen mij wande, het ja zo tegenover Hans. En dan kan je transma attacken op fortune zo je. Dus daarom, af en toe Hans, daar wordt ik kwam bepaalde dingen misere voor zingen in het origi. Omdat ik kies aleri, teetak busunki na mi itaki. Ik vertrouw met tak over op het niet bel gelijk naar niet taki. Juist. In wan jakja luma lumu fafe. In wan man etaki fe liba in wan man in wan tando ben kumani fasai. So, dan denk ik op dat helemaal goed door. Dan word je want tori voor met eigen bataki busunki nanga opete de lobby miti en tak furu. Maar voor sugona tori samoji fu busunki lek van benji fu opete dan wodrai wan poku fu wodrai wan de taki wan de singi sami bijitanta e singi na mi bijitanta mi pap chiner asa de 85 jaar no en volgens mij bij 80 jaar ik badameka asede dis na Nederland tant Greta. En alle specie tant Greta, chiwaitam chiwan bidiwang, ono mitlanga body mi bari odi na imana ya nefo, dan o hitant Greta go, meka singa jo. Oké, dan kan ik eens even. Yes. Goed luisteren en dan moet je goed uitdagelijk sana zingen. Want sami taki me do dat na busunki we do jua fremu. Konga midani bao, midani moye. Nyamasu kwasyo, konga midani ba, midani moye, midani moy ba, midani moyo ketenkele. Ose kwajo, konga midani ba, midani moyo. Halen straks, maar ik leg het even.
Asma sei kari an sei kwajo fu konen dani na busunki e kari opete. A kari tata an sei kwajo want opete na moeilijk man te yere kwajo na hogri sani na hogri jebri. Ta kogwa mi oso mooi ba. A mooi ketelen kele. Maar dan Artja Toridoro. Ik kan bijna poku. Je gaat weer opnieuw beginnen. Dan weten de mensen. Suma etaki ekar suma. Zo ook is leren en dat zo weer jembaka. Konga midani bao midani moye nyamasu kwasho konga midani ba midani moye midani moy ba midani moyo katenkele Ose kwajo konga midani ba midani moyo midani moye nyamasu kwasho konga midani bao midani moye midani moy ba midani moyo katenkele Ose kwajo konga midani ba midani moyo nyamasu kwajo Het is klaar. Oké, abom. Ik vond het ook mooi. Het lied wil zeggen pe opete busunki no baka di engo na opete oso opete chengo daarom busunki te je abuan busunki o den samsta ke free a leer busunki free en busunki leer obia alatra obia manu wa manu mangone so mana don sem defisi ondro watra dai karen taki kogwa mi brada kogwa mi oso mooi a keteren keren. If i do manenge temang, i doro lek feit taki kogwa mi osa onder watra. Dan mi o jiwan trapis dadelijk, dan nei drai tega opete no taki, i sol mi omen koni dape, maluku sani demoro sande di trawa no kang, tak in opete no kare opete yonkman, in wan dadi, in wan bla, in wan osofe, in wan yonkman pa ben basi, aben sabi. Anu alasan say sor mi dape mi sitaki apsabi ma mi chasabi tu faf goda adape en fouru no manga onder watra en dan
Als steekspel het dit aki, je wissel af, op het absentie kan zingen je toe, natuurlijk. Maar dat in een trappie, dan op geen enkele manier normaal go. Dan in het verlengde hiervan, want dat is zingen dat op het jongmein, want dat in Wambla. In het verlengde hiervan, dan wan trappie story den nanga wan singi en mi kisleri nanga asi dem saba singim sabatori pe opete doro fugo na busunki dorangin na awatra pe sede taki na se taki Osakagwe na mi oso en hij laat hem als geest als God hij het zien van kijk daar naar mijn huis in de verte. Look van face biji. Look om me umade. Look om me nyandringi de. Look om me smai wachti de. Verwachti dat pe kousakago. Maar op het nomang, op het eerste lees dat teken tiago te wampis op het kombaka lok toe. Voor noman dok. Die tweede lees dat aki a terren na la fasiago te wampisi af kombaka. Die derde lees dat brada mi nomang mio dede. No dat dem chin fu busunki da sei astrante wasi. Dat do dregi opete do lafu ne do bari nyanyo kwa kwa anyanyo kwa kwa awese bari nyanyo kwa kwa yenwa o nyanyo kwa kwa nyanyo kwa kwa awese bari nyanyo kwa kwa yenwa mawese bari nyanyo kwa kwa yenwa awese bari nyanyo kwa kwa yenwa dat one taki dem pitching de yere op het epeta bijima te yere awese den karen so dat one taki na mafu broko batra no obia ne ganga opeta broko batra ishi abentranga se dape sang anobusun kisei ma opete tranga seide omdat hij dat hem kolera akata ifi wan sabi seide opete namo of de moro tranga obia ini broko batra so men obia sabentu era ala obia na opete na master in dati dat de kare awese betekent broko batra atak je op mij dafi op mij pupa awese dani banya atak in dat toilet in dat sribi in dat ne analau sanje na cross weer en nesting. Ja, tra obja tak faya ne montan tama dat wan taki faya weer le crossing en si faya no man broming. If I does that so, imu ko luka akata. Kande in juli, mi yere wan sanode akata kanje seref op. If lanti wani nanga gado wani feral asikisaka da washi wan sani in juli. Maar daar met mij begin baren no, want een organisatie die ermee bezig is, op een kalender en if lanti wani da washi wan pisi prei. Po prei 12 man susa, wo prei watra wenu nanga wo prei kwajo kumanti. So, dan a pisi dati opete no mango omdat fouru dem te yere kwa yen waar dat want taki awese bari nyanyo dem taki ze lachen hem uit kwa betekent in deze ze schaten het uit van kijk die geweldige man hij kan anomangwa onder water kwa yenwa kwa adoro jama anomango a yenwa a troeta trafasip chinzo oké dat nou of dem pisi dus opete na so mentori dete pe ajaini srefi isaba ma lop fisi soms as je zien een documentaire maar lop fisi pe anugo fasa mindre to stone da frude kon suma karif ko ye pina buzunki kwa mi don po brada mi fu brankini bika okrobosi kanga mi esa as den stone horen fasi en anoman konen abe prebiji manji ji buzunki ne buzunki no go of dem deur aflut konti ken tapen na de dade degwe en ajaini na moeilijk man maar don van de ekirando te moeilijk toen si barnen fi toen se te ogri toen si gevaarlijk no mano mangai wansano kondo more dat mano mangai maar door libija natuurwet en een natuurwet ook over je heen dat moet je wel weten wanneer je onbetrouwbaar bent wanneer je te geweldig in alasani tof moro alatramang te you opstandig toen si te bar nenfi de toen si te na you wana man dan sano committee di yoshidaki you na ching na koye kong
Want inoma seki dat je soms aan ook ons kreki als kreki fossi dat je abum bum verstaan dat je go bujin bedenki maar if je no bestenki dan moro biji bemba wa yo kwayo dan na trattori dem seti srefi fa bemba wa fu jompa batimba so ma atori deso na mi ojo wan tori fu kumanti fu busunki nanga dentra obia tra den benju fu opete fa bel for los gronta fu pina da de sotaki wan pisiteng watra no bende na gronta pu tuna bende nyano watra no bende da no alla meti ma tele meti tak de meti na de winti de engado de bedul say wakadap de meti on de meti msransan a symbol asim bijvoorbeeld opete wakadapa asir a jaini e wakadapa a biji tigiri nanga de biji flaka a jajai wakadapa pen tigrap chimfin a chin tigram op chiwang maar heel gevaarlijk enzovoorts alla de man ampuko alla de man dat den da probleem watra no de voedringi no alla metikar vergadering kon taki dringi alla fasi abi watra want if na watra dan is alles uitgeschakeld. Wan pres ben de na grond tapu nomo pe het lekte een beetje ten neti isabi dan krijg je een zweet situatie misna zijn want zijn schrijf je dat hij zweeti dan ten neti dan stong lekki hij zweeti even en dat pe vroekumante alla dieren ik ook nap in de redelijk van Chines maar ik nap no na den pressie voor kan stis kon kaarta wan SSF kaart of wan dat kaarta of Western Union na schrijf sani dat ik ook napu vroeg kan go lekki a watra, lekki a stong. En daarmee moet je volhouden tot de volgende dag. Betekent bijna geen drinken, zoals ik het nu hier kan drinken. Lekker. Dan, dat was er niet. Dan, wan pressie. De nomo pe wan bigi stonde maar sto wan chin split maar wat rap chinso alla meti gok nap dape da de kar vergaden de kar alla de tranga meti de met de man di tranga a jaini na tigri de man kari fosi ta de man de poisi srefina on bigi man abusi abusinji busu inji e bar e wakada pe poisi moi poisi ma poisi na wansan dabi tranga nangra fugo kraba stone fuka open kiso open en fu watra kan komen de sap watra de dapa ini po wisi krabu te aweri ala nanga da atende me kisa to disi na sadata ya be na to da kamo ataki ala po wisi nanga fau ala nanga fo broko tamanua na on bigimantu tamanua kantasi ago yepi ataki ya wan bigiman. Dus het wordt als dieren gesymboliseerd, als symbool, maar werken naar goed, des goden. Apot alleen goed is een karakter van beta kant als je ben go na bon na luangu, go na stong, tamanua krabu ta weri alleen nanga broko panyau pale anu, asaga wan sei bloedend anoman op a stong. Den kari alla den tranga metisa den sabia busi. Kari pachira, kari pingo de manga tranga tifi diking, de weri tifi broko. No wama no maupeng. So tranga meti usap moro. Bofru, alla sama dumuiti. Neden kari tigri op het laatst kon jebri. En tigri na tranga man. Tigri na kaston fa wanya nake alla fasi fa wani. Astone broko. Astone broko abi watra. Na ini. Tigri na ken ta wera sakas da wan se atak no mi nak doro da watra ala mi shme shweti nes dan mo drogo uit mo dede tigri ga wan se ne na panik na den takida wo dede gronta pukaba ne wam chin foru frei kon na chin foru Lucas ton a John Paul lontasto ala fasa Lucas to ala fasa Luken na fo aforu da Lucas ton bung na shipe aperiti deneng shi a luku bung daarom tego na wansani luku bung observeer bung neem goed waar
Want laat me dit alvast melden. Mijn melding, ja, maar melding, want het programma met op FB, kan ik heb tomorrow vrij. Hier ben ik geestelijk bezig. Want iemand stuurde van mij, ik was daar in het wet, maar ik ben niet gewend dat hij zo tekeer ging. Ik was werkelijk, misschien was ik een stille waarnemer, maar ik ben niet de persoon die zo tekeer gaat. Want maar weer weet hij me. Maar anomishi. Was maar weer weet hij me. A Jamie manami a weet hij. Nee, nou weet ik ook een abromaini. Mi houden no deso, mine jumpen die tramalante skope san. If we do fakaba, en if we taki fakaba, if une go kweti. Maar ik stond erbij en het keek ernaar. Maar nami. Zo. Dus me kas ma sab dat ik nami aben China weti sashi dape. So weti moro weti. En dat je jere wet toriti de. Nee, wan fo aforu apchen foru freikong. Na Lucaston na unakaston. Na kange sani. Fo. Wan pchen foru ma afora wanen kumanti. En karen tonton boti. Tonton Boti. Ma 9 tonton boti na tonton boti di denki. Tonton boti fa yenwa. Adoro. Na foru naki di kabuzunki leri free. Da dau konda kwanga tonton boti. Nya akong. Na unakaston. Da dau nakaston me abuan tramanja so dis ekiru ja so meneer SRS. De tori di sim abuan man say ba am. Oshe. Ashe brabi. Han zei je mens van of misschien moet ik het maar doen. Naast je afvoeren naar Kaston. Anaking. Van Nakim Aximi. Van Naking. Anaking. Don mi don kalala o. Don mi don kalala. Don mi don kalala. Mio se me de badam baibu suruno. Don mi don kalala oi. Don mi don kalala. Don mi don kalala. Mio se me de ba dan baibu suruno. Mi don kalala. Mio se me de ba dan baibu suruno. Don mi don kalala. Mio se me de ba dan baibu suruno. Anaken pap aston pretty boom. Wat raikadoro. Maar ano pretty helemaal. Ano pretty helemaal ete. A jompo lonta ston baka luke alla fasi. Ataki uma ben jei. Want efu atanso dan toch u yepi mate wan pisi dan no uroko. Aben jei dat wanta aben genoeg wat ramde. Meneer fu SWM achatori boom. Te prat wat raje de empresa de sani. A wat ramde genoeg. Aforu jompo baka luka a sanala fasi. Takim busun pana. Dagriwo na kaukabli mani. Ma atapuliba ha. Mi temi do terem busun kudoja dana jua fremu. Nakaston baka. Mi don kalala. Mi don kalala. Don kalala. Mo ser me deba dan bij busru no nakaston papa ston to boom overvloed overstroming dape ala ma flon kwanga baka ne ara de manta kai ala fasi hajua fremu den businku den do jama jua fremu businki den do yama jua fremu den businki den do jama jua fremu den businki den do jama jua fremu den businki den do jama jua fremu jua fremu den businki den do ya des na busrun kumani sleba kumani habla jani konto yere fa de monti yerwa fo numiti breju manama msa na breju bikadidi an kantine awawo na busunki busumpana fo nukabri mani yo de mande dai worom mutumbe na ondewatra tongo se yude bia dan na toli datimbe wangyu fu busunki nanga a di watra nobenda kondre
dan abusun kiben cha yepi da wakata pa tonton boti kon en a tori da takide nange mo fotai nakida itakato daka don adon ma no da don a ser a ji offer op en koni fuka yepi den trouwang maar omgekeerd gebeurt dat meestal niet. Je hebt trouwen maar na trouwen potja in olo. Dan we beji gadu fa amu waka soju anum kisuso. En fosse mi godoro dan make him hiti konju abusu buzunki na watra ade. Busung as mijn NOS, sorry hoor mensen, kom voor. We hebben een telefoon, dus we hebben hier geluid. Mijn potentie kom is maar een NOS app die overgaan is. Je hebt zo'n kumanti na watra, maar busunki na wantra soort kumanti. Na kumanti obia, even no se adeda adena shula. Na kumanti obia. Dat is ook een vraag op de app. Komt de bezoekje alleen in de zee voor of ook in een rivier? Ja, adashula. Ja. Adashula, maar anosan ik meki spotu. Ate jebri obia na faya sani. Jebri na faya. Maar busunki tege wansani. Taki efi domang i faya so. Daluku ina patu pemi sribi na da pemi bori. Dan sakaya no take me. Maar dai tege fiyama isobia. A stroom visito. Ta visita ti doi sribi da a stroom de omheen. Saka anu te ken so maar. If you no make obia fe no go. Na tori fa sei dati. Maar abusu unke tegi tu daki. Jebri fire omdat te atina atibromang. Ma en fire da fire gado na bitra kwe supporte na ondro watra poteng. Wan don so ia fel kan ondro watra tu. En no forgeti den taki sansei ta watra no manga fire. Maar bij de vulkanen onderzee heb je garnalen die wel kunnen leven. En dat Sarasara Nomanga Hatwatra. Onder een hitte van bij 360 graden Celsius boven. Ja toch? Garnalen. Gewoon bij de vulkaan. Onderzee. En dan een low fire. Waar dat die na Busukitoru de Kaba. Dat hij gewoon fire tori. Of aan fire watra, mio watse van dat mio dof mio doan aan die fire, dan no constreer of onderschat of kon beledig of pot me in verlegenheid. Me no piki you, maar yo defes one fire die you normaal blis me no begrijpt dat na fire. Is dat tak ijs er soms fire? Echte ijs onder bepaalde graden man chara mango onder. Je blijft eraan plakken, het verbrandt je. Ja, klopt. Ijs kan je verbranden. Ja. Dat in tot dat tiki, want onder se kouru moro soms te winter de bepaalde pres onder se. A kouru san dat pino mananging. En dan busunki na wan krachti die ik moet onder water betekent. Busung betekent water en ki betekent God. Watergod. Ook in het Afrikaans, het Luangu, Kromanti Tongo, het is hetzelfde. Je kan dat busunki of busunchi. Het blijft hetzelfde. Busunchi, not zo busunki. Ja. Het blijft ook op het Afrikaans hetzelfde. Maar het is geen busi inji. En het heeft er niks mee te maken. Nee, helemaal niet. Het is naar kromanti obia, zwart-wit. En dat was de sarasara die u noemt, die granalen. Is dat dan de assi van de busunki ook? Het hoeft niet speciaal. Wat gaan verschillende zijn. Abusunki ta de onderzee, de wakata op een trattori. Maar dat me nou tak zo, maar dat heftig toen zie. Oké, dan zal ik dat daar niet. Trattori, nee. Met jou een voorbeeld naar Sarasa, dus aan na Pintori fensa tate au tai priange te dan na den tora te euro kangai. Maar bigitori refi dat minota kira kluku e wakada dat maar misap sei waka. Ja de ondrose. En het is geen makkelijk iets. En iets anders dan over die draaikolk die dat de kari maar etaki dan wan sab den san dat te etaki ay waka in a tractor, a bigi dry tractor. En dat den kari a dai tululu mutumbe, no sa dry tululu mutumbu. Dan te obia barka taki mima fa dai tululu mutumbu dan wambu sunke obia. Oké. En dat if you go in a tractor dat ik aan saptak you nek motomoro. Zelf na shula, e vooral if ado na shula de gwa ini. In ek motomoro. Next no de saipuri. Yo tanda peneng. So,
Maar wat heeft die draaikolk met de boezonki te maken? Want ze zijn wel verbonden, toch? Het is zijn kracht. Dan weet je dat hij aanwezig is. Daarin loopt hij om naar boven te komen. Het draaikolk zijn zich is op naar boezonki daarbij. Na één draai. Soms je gewoon naar liba aan mij uitsa. Na het draaikolk naar één. Maar ook de orkano ontstaan. Nou een beetje draaikolk ontstaan aan winter begin draaien. Dat op mijn mouw pia busuru. Mijn mouw pia busuru. A busunki mma. Dan want taki defu dat te yo taki kumantianga mi. Dat je pre acte je kies dat je kies zo dat je terwa nengi fa sei dat hem tera neng dat ikaba so. Ik kan tak sei wani af mi weer pamper Jimmy potja wan sei. Dan busunki ab wan traning et wan trap bigita ketaki. Maar dina takete kan desma osani. Dan ja bi bepaalde sani die mi kan taki, bepaalde sani mi hori. Omdat je trouwens de arki na grawan fu mi kande. Misa no familie man na grawan kande buskondre kasa bijobia man. Dai net toen si bigi. I just like na yuna asani want zij gelden die den trust my gelden die mi toe. Dat den taki dat in het tak ten zij ino chamia dora da mianga de face to face da me hitengi. Dan was chef yo charing. Maar met tak altijd aan alle specie gogomiti bijiwambika. Den tak ja jamanabla zonder een bijiwang in nogomang. Altijd een bijiwam die minderi. Trouwens, u heeft het gisteravond ook meegemaakt. Er waren ouderen tussen ons en we hebben het een en ander heel goed kunnen bewerkstelligen. De bijis maar die minder. Even het jamgo bakijna ten die den bijis. Je zei het zelf nog, het waren heftige vrouwen. Ja, je hebt ze nodig. Het waren nog bijis maar, hè. Ja, maar wat ze allemaal hebben gedaan, het was zo'n applaus waard. Juist, bij deze. Ondersteuning. Echt, deze naar dames? Elkaar toe. Ja. En volgens mij zijn er meer van deze vrouwen, moeders die... Ja, heel tof. Je denkt het niet, maar ze hebben allemaal die kracht. Ik heb wel nog een vraag van de app ook. En kijk of u dat mag beantwoorden. De sieraden van de boezonki. Kunt u daar wat meer van zeggen? Je komt niet eraan. Het is despersoon gebonden. Kan de boezonki de baram tapu na fusautu watra. Bika mina man fa brankini. Mina man fu brankini mi dabra busuru, habra busuru. Before mi selenjini. Dan misiraat no taleki di fa kande di shula of kande sande gewoon on presa liba of zo en ja sautu wata sani en hij hang af na fa ai sani maar de soort sanda tina fin onderzoek en wan busunki ala basino man serken am demand op niveau en ala busunki meestal na Eurokobia en het komt sporadisch voor fotomano sabiden sandis sofuru buskondre sabeng maar die busunki op jouw panya in die buskondre na toch na een man voor bilo voor foto die wan papa die be de voor buskondre aubia na praten dape maar dat na wan sani sei kantaki vooral a stam van unjuka de sabi chaubia guatapu teji dobia de meken komoro tranga serefi en dat is gebleken bij tussen hen en de bonis dat alukubabi jebrobia kumanti maar juka tekiabra en de sreken komoro tranga wan na aluku jebrobia be na fetinomo juka sreken ta obia etaki tai kot luku tai dressisma tai dansi da juka wini da mek juka wina feti tegen aluku da na leri dat tem kisio da mineta kif mi mame kis sam kisif de houtie dio konchon before da bi contendo potata abrotando nanga de dopo mama browa koko fan kumintie brabo bi manau yere de horus madem oru umanga oru man fu fosten de gimde leri boy sam kisa osotu ma na waroya draad ko overeen en de no kormi de mitak de edebe weti helemaal en maar no pemba de belop die de edena oude be ore en de ze waren heel wijs en busunki na wa obia de dress alatra obia seide abikoni fu alatra osaka ngoma alatra no mangone oso dana at abigitaki data abotegi fa outegi te takanga te wan pisi ashitaki amadis des de ko konte wan pisi da outegi taki ena mama phobia sei abiftegen
Seide busunki abi ponsu. Aben kina ponsu. Na busunki aben. Dat wil zeggen Maxine pe ai pot koni. Ala sa den trawanji ai tiago pot dape. Ma eno manji want if aji en pe opoteng. In konteken wa obia ye go tekim ne chengi. E konteken na yuma manda ai versamelen en daarom mi kan serka ala obia sande. Mi sot obia ne me gwena ini. Omdat abusunki abden bakamanda tu. Abakaman fu wan busunki na wan jebri sanda tap busi. Oké, want ik had daar net een vraag over. Abakaman fu wan busunki altijd aben jebri. En ta busunki ati brong normal alasana wet sopi, tranga sopi na trefu fe in en boy na ensani yune fulanga sopi. En vishasa na tikanda kano wan busunki. Me heel uit biri. Oteng oudring sopi. Na te e ati brong. Ta busunki ati brong. Daarom mi kan en tap drifasi mi kisa a gafo dati. Fa kabra o kabra si mi kisen fa abusunki si en mi kisen fa serama kenji si. Want ibi serama kenji wa kanga sebi yorka. Sebi kabra, sebi voor ouders. En daarom mi kan. Maar te busunki ati brong. Ta oudring a sopi da wan singe. Dere tweede singe gemi. Ja, ga ik doen. Mi no drink sopi ja, mi no drink water. Wanneer water me drink. Ik ben, alles maar san sap me, ik drink niet, ik rook niet. Mi no danga brokodeem, no danga den jugu dati. Amamsa, oh, mamsa, amamsa, mamsa. Abuso baro nimba, oh, amamsa, ubejo, ananu mamsa, amamsa, oh, mamsa, mamsa, mamsa. Abuso baro nimba, oh, amamsa, ubejo, ananu mamsa, oh, nimba, oh. Mamsa, ubejo, ananu mamsa, oh, nimba, mamsa, ubejo, ananu mamsa, nimba, mamsa, ubejo, ananu mamsa, oh, nimba, oh. Mamsa, abuso baro nimba o amamsa ubejo ananu mamsa amamsa o mamsa amamsa mamsa abuso baro nimba o amamsa ubejo ananu mamsa o nimba mamsa ubejo ananu mamsa o nimba mamsa ubejo ananu mamsa o nimba mamsa ubejo ananu mamsa nimba mamsa ubejo ananu mamsa o nimba mamsa ubejo ananu mamsa o nimba
tija wa shidi bisama morzambete ju fausa du fukisama inigrewa na wanende teli wansani kisimi na taki ena fesima fukobo tota mai nigrewa kobo toto ya wafremu fesima fukobo tota mai nigrewa ma faisa du fukisama inigrewa dat wantaki dai musawale kemi manam in wantando eben kumani fasa in mama sawa fensere e wasi fensere fese ka sensere fi mamiga samaleri mi taki boy yadda yapa boy yadda yapa boy yabda yapa asombe pikiden bigima ngapa ngabasi taki isawa takrawasa kasajedu takrawasa takajedu tatawasa na la sama serikaso mi fikali bijani sama sabi yesi na kumanti bena de takimoro de maleki daka mo pa France de mandati ben de tap de foude da dadi en so dan fukisama inigrewa im abiteng im lasi ten fi winiteng im ab sakafasi im abi inom abi hoogmoedigheid, inom abi heb zucht in je voede na yunaman. Want amang asma dina man de dape rustig e wachi. An puku taki kon mai kompasa doman dena wansi e wachi en dundum. Da im sama bite kona banba. Tata ma futaki bika sanafu wantem before isiriba trichi grong. Bika papatina dondra bojena usarang. Bojena obigri o brigiti. Dan im sama biteng. Alles zij je doet met overweging, nanga feti. Zij kon je toe inaf op een longone, zij kon je toe inaf op longone en bakatu. Hij kon je toe. Im kobor fasani. Fa busunki kon fami na busunki man. Alles maar sabi dat me busunki man. Maar bepaalde soorten minogi, minotegi. Omdat die zelfs de sterkste daardoor zijn gevallen. Of de vallen door Umasma of door Matisa den vertrouwd toen ze. Of zelfs door broeders in eigen huis. En zusters. Den vadong. Dan dat ze te oppermachtig of den awan sabi die den geven prijs. En daarom in G Tori mijn horwan pisi. Daarom minotegi bepaalde sani taki luka dat die me waka onder se. Taki dat die na mi se. Is je weer wan siradja. Nee. Niet eens met rolling am no weer. Nee, klopt. Mam de. Maar ik heb wel nog een vraag. Voor het nummer van Tata Okobua had u het over die bakkerman van de Busunki. Maar andersom kun je dan ook zeggen, de Busunki heeft, zeg maar, is hij altijd de bakkerman van de Wenu? Kan je dat of heeft de Wenu ook nog andere bakkerman? Een Wenu kan altijd wat rapuku. Ja. Maar in mijn geval, in uitzonderlijke geval, ja. Dan... man fu bogi ni tobo nyoma tu gwenu ya gasa pedal gwetu nu maja bilomido mi aja wenu ka ja wenu kese mai do wenenge apai peme gugu peme ha ajifoli je tonto me ma fa tibai ni tibai kasa fu weti gweya nam kabanga piside da we're gonna at time san so direct komi luku wan sanja efera ja, kunt u de prijsvraag nog één keer herhalen? Want prijsvraag? Ja. Waarom gebruikt de tapchromantie jenever en waarom is het schadelijk voor de man? Je krijgt een bijzondere prijs die daarbij hoort. En mika actie, mi ben wa actie toe va ombusun keterene, maar no actie dati en va konta sprake da yo yere sani. Soort type chromantie na eng. Maar Pichimi bijvoorbeeld, en zo dat nou een prijsvraag met hardness aan. We kunnen zien, ja, dat met Jikaba, ja, die Fukuzenge na op het raad moji die trawiki. En Abuzunki na ik kan sabi dat na Kumantobia op zijn hoogste niveau. Ja. En alasma zei kisibu tunkes comparatis voor ano alasma if duizends de jara kan de wang u hoort het na de timecheck. Ja. Okay. Ik luister graag naar SRS. Alade, wij zijn multicultureel. Yala sana Martina diaspora. Professioneel en informatief.
SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. U luistert If graag naar SRS. je arkibonde je taka drong takina hebi dro e predape. Usunkina na jebrisani en alleen te ati brong ne ei gebruik drang. Dan een lala drang. En we kan gebruiken misschien mi yesin, misschien mi noso, misschien mi ai, misschien mi mofo. Misschien wel liter me gebruiken me sorry dat me doen. En want toen man op een brief wel leest toch, volgens mij was hij getuige bij de lange batterij ding. En het was spugen en wegrennen. Ja. Maar ja, dan zal ik maar dekbaar zo touwelijk proberen refi. Maar ik doe het niet om de show of geweldigheid. Ik doe het soms ter students maar soms maar ook voor soort dat ik een krachtig voor begis maar de nango. Daar was ik wil even een telefoontje nemen. Sorry dat ik u onderbreek. Goedemiddag, u spreekt met Majausu. Oh, U bent in de uitzending, ja. oh shit. Dat op je abri kontong. Jinfai. Oh, ina ne fubasi nana kedon pon sasi anke ponu jima da anka min to anka jima. Ampami dai. Da dama yesa dama frama inu dama kuta o frangi fumana dama dana soso tikwi. Keteren kere. Bika mio gidigido op ya mugete. Weti kan pa kuminya bla. Tufu sonde weti go to habla go to tupatu. Ize kamisa nenge. Ijampona mina mo op ya mande. O shebla yo kolo kutuma ya kan ke famula don sa piti kom don sabri. Suda mi bende before korobia kwamala before konde bende dambe hanka min ta hanka jima dai. Ha mishai. Hisri. Dama esa dama. Hinu atando ben kumani wasai. Ha na gromponu. Da hina ibena habivo. Ma busru bena habivo gromponu. Dana mina man fo kabli mani. Bilo busru man fo grom plasi. Me da prema da griwo. Na bilo gusun grom plasi. Ni kasu manyabla jani kontong. Mana tapu riba mina fremu yaou. Brabi. Dama yesa dama me dama frama ini bika mina mama fo obia. Fo tena ten kisi biawe. Obia fo kontong before da bi kontong. Tempo hafro tata lebetie. Dan de kanfli totem kanfli mamba. Nanga nefu basi kangwisri. Mi hisi tubuta flebetie fu mamba. Brabi. Before demolisi kotonenge. Dan mi dabla busu kisi busu. Mi dabla kito. Mi habla kan kisi kangwali. Brabi. Mi hisri. Nasle badunu mana kanji ni blawo jini. Brabi. Fangwai, medama. Midama inima ko binanta jima. Oh, ma basho pe abri. Ite don po mai nigila wa toto de benaki doan fa free. O presi be hanka na doan po. Ho, doan po ben doa we doan po ben da blankini. Ha, da kesedu lali na kesedu lali. Ha, kesebu lali na kesebu lali. Brabi. Da hafre tatele betie. Na pia kesedu lali pia be asani wan shubi ma anam konsofara na kesedu lali pembe mbalu apemi hankra da mi lulu mi kesem habla mi habla mintwa medama yesadama mitidai kete keini hizi kopo na kopo boy na boy masokro na sokro yaba kwa fai da opekini nta don potata kete ke ojitanya bobo ojitanya yenwa au suda bakwa de mai wala mi jaso ma asante ashutiti de tigno fer kada bo buma abun sotu ama aksimi takidad afos abote konfosteng dit aterene fosi sumana enfa waka na wakanta simantere nenjimi ne mitegen suma mitu na aksimi takwe dina yuso da peben de fa boto da abote kon nem tegen taki mi doan pobe boto be gobe kon ma mi benda ondrosei pe a rurna. Ja. Da pembende nem tera nefu
a kesedulali pemba lua pembe hampe. Mai musabi tutaki kopor tutume na ki lulu mai ni gete da mi tenta ki kesebu na kesebu kasabu na kasabu. Den fo stemboto dati na kasabu. Dana roer be directing. Maar tegenwoordig a pusu sanda baka den boto no na kesebu de modern boto da dape na a skrufu edrai da den taki a kopor skrufu se naki edrai ne baka den taki na kopor tute naki lulu maingete ma prefu baka zie na fesi siye me gonomo ni boto ne gwanga baka nga fesi nomo so datimbe broko even ataki so be taki yaso goja Julius Makandina no ina follow order for ataki nga San Pichi ma akuma antite ataki tasma aksia sanda yo bowe opkoning dai piking dus vandaar dus ataki soms zei jets langa maar soms mij vind ik utak dat me verstaan zou taki maar zij taki me poorjasma je verplicht eigenlijk voor poorjasma zij taki zo saka asan koredi dape Hans maar tegelijkertijd is maar prijsvraag toe in de gaten omdat we hebben weinig tijd daar naartoe. Maar Tori kan taki, me dama is adama. Yes. Volgens mij wilde Bassi Alvoeder nog iets aan toevoegen. Nou, me kan je te komen. Ja. Dus maar de telefoon is ook roodgloeiend voor de prijsvraag, denk ik. Dus ik ga even... Tussendoor, als je dat... Ja, we gaan even nemen, kijken wie we aan de lijn krijgen. We houden Goedemiddag, Majausu. Oje. Basho piabri kontombri. Usuda bakwa fai. Midama ya jandama, midama framaini, midama kutawo. Keteke. Da mi hogete fanku mani fabro fiabro kama. Daba kwa fai. Dai. Da metro kifaya li. Na fabro mana fubrigite mana fubrigite. Na bretie, sanfoni tiabla jani konto yere. Midon puta ta hendo ampo, de bali jemesi gento ali. Usuda bakwa. Ho kontom, before da bi kontom. La betie? Before ho meswe. Oh, meswe dai gini. Kapi before lama. Usuda bakwa jinjisa. Karango. Gay. Oduza ke odumi yeke. Odu yeke brabi seke. Mitawo jinife. Tawo dai. Karango. Hishi jaman kaka. Odumi yeke. Hishi jaman kaka. Busre kumini tiere. Halua pambu gete. Ya tewe to. Usu. Tawe na kila betwa fo la bekini. Adaba kwa vai. Fo konto before dabi konto. Afro tata. Jinji sa wodai? Oje. Keteke ini. Kodai soko jinife. Keteke. Beza eke kumanyabla. Ausu da bakwa. No mitisike moja nankaresele. Ausu. Busrumani gete sumani. O shebla konto. Mafu bilo busrumani gete mafu busingron plasi. Ausu ba peme dagriwo. Kidai ninge falawo. O shebla konto. Mia kantawa wo sa wo dai ni falawa. Ausu. Mi banta seke nzali betengwa. Ausu da bakwa fa. Keteke ini. Mi kwaji ni mi kwa sekere. Mishai. Busu taweta. Mikabri toto mikabri hansa. Ausu. Hisiri. Jini mikekere dai mikekere mama. Hisiri. Oje. Midama. Oje. Duampo. Mamina u konton before da bi konton. Lelentem before nothing. Keteke. Dimi o habra busu dabra busu kishi busu. Oje. Da mi bali mi amenku. Mi bali mi amenku. Bali mi tina wa mamboyi. Bali mi tina wa amenku mamboyi. Oje. Kete keini dana lugu bojani da busu be taweta. Oje. Ofayo mi habra busu kisi busu. Oje. Busu be taweta dana lugu bojani. Oje da na hafro tata be lebetie. Busun chila. Sausu. Kete. O kasa dua la libo. Miti sekre bojani ketere. Sausu daba kwa fai. O shebla konto. Nabletie. Amonti tayer wadu. Sausu. Minti yere bo. Mi yere dai. Nemi bali adresa na pikime kunu. Ausu. Selifana na takio fondo. Keteke. Kabani sido kome kutaka beitori. Bikamina pikingoro me prani. Munde teari. Oh, mitianka same. Monti. Teari. Pikingoro me prani.
Mi dama esa dama o fasu toba be community dama inwantando di tro ki maja usu ko babla gen ponuma mi dama esa dama frama ni dama kutawo munde te yali ma mi kete keiketi mi kete keiketi mi kete keiketi wansi fa sanfwa wansi fa bansiye da amunde te yali usababi te ukona banba sauzu usabianga mi bawo umusabianga mi boyi boy umusabianga mi boy umukonyanga mi boy ukonyanga mi boy konyanga mi konyanga mi obia konyanga mi au suda bakwa fai apiki akali ben kali tunsi moi mat me tege fu be mi changa de maya dan asani ben tantra fasi dan onze satore ontsnap den trasma zou weer takanga zou ne taki ma aksi mooi dipi abia den bia de aksi mi fu dem before boto du kong dan mi ateria ne fa busunki san kwanga boto den kaje men sidien twali bika fefi boto no mo chao bia konja som kakada la fefi nyanengi afoswana kasabwa bribo na kankantina mai ni futuna jemen sidien twali ami boto tu ma before that dambe waka badambe waka bika temo tegi ganta kifu busunki temi danga yang asan tutra motei taki abdu ampodimi habra dim abra chin vrede kon na jemen sidien twali fula bentila bentwa habro tata le betiefo konton before that bi konton dan mi kan tegi dati ma temi ogoin moro grand taki na motei tak no mina before dati dan ben konka basana koluku pemis ma ugo pemi mi brudo ugo densma de na komo lenga pedogo dan mi abra na ngata lugu bojani dat mi tegen dat wan taki na ngalowe udumi abrase nyami tik mi umap changa muma potata pu da seseki orkan tok de lowe udu nanga dati mi tiklek botonem abrakong dat want tak na gan takiu de kaba wa da pikinenge sanimoro da if you first time bombon dan wansan no mo ikandu ikan barobia da utaklek of ibargo abusi igo last one today of igo don see before 3 days so ma nanga datu de na tore giso en eigenlijk gezien en ik was schaakspel met zo'n oorlogsverhaal die je eigenlijk neerzet. Want obia na bishwitaki na ini. Na to konte wampis no tak no na sei dat hoe dit na priseri. Maar het is de harde feiten van geschiedenis die je pot op tafel. Wedama, zijn er mensen voor de prijsvraag? Ik zie de telefoon rood gloeiend, dus we gaan telefoontjes nemen. Ja, we gaan telefoontjes nemen. Yes. Goedemiddag, u bent de Majausu. Ja, goedemiddag. Ik wil even proberen over die Janever. Ja, zeker. Waarom het slecht is voor de man. Maar je moet die vraag van Ludwig hebben hoor. Oh, niet dat ook. Want today, kunnen 5 mensen opteren. Al hebben 5 mensen het goed, alle 5 kregen de prijs. Gaat u maar. Nee, ik ken alleen dat stukje. Dat je podium toch. Als je voorziet eigenlijk, dat kan die. Als het komt binnen, dan heeft je het helemaal over. Als iemand het voor de helft heeft, dan toch aan kiezen prijs. En dan op een gegeven moment die. Oké, dan luister ik. Dan ga ik luisteren, misschien dat ik dan weer terug kan bellen. Ja, precies, dat bedoel ik. Ja. Yes. Heel eerlijk van deze mevrouw, als ze alvast zegt dat ze de helft. Ja, ik zie nog iemand op de app die dat ook netjes aangeeft. Maar we nemen liever de telefoontjes dan dat we op de app ingaan. Dus belt u ons op 490 Neemt u maar. Yes, volgende. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Goedemiddag. Ik wil Bassie wat vragen. Maar het moet in de lijn blijven van waar was zijn hoor, mevrouw Angela. Normaal tijdje. Nee, attention to dat onze zetje best maar joh. Nee, nou een lolo vraag. Lolo vraag nog bestaan, niet dat vraag kom. Moeilijk vraag Jimmy. Ja, Gio, dat met dat lolo vraag nog bestaan kan de makkelijk Jimmy, maar moeilijk Gio. Kan dat moeilijk, kan hem kan leren wat aan toe uit. Dit en kon snel Jimmy mevrouw Angela. Migo
wan bigisma, na wan dumang. Da vrouw was hij een vrouw. Dan die was een vrouw. Dat ben je me. Dat je me kan dansen naar een vrouw. Dan zijn we dansen naar een vrouw dan. You een vrouw kovroko. Dat you een vrouw epai. Dat van mij dansen naar een vrouw. Maar afijn, alles maar die bende dat petak aansje doen. Dan begin dansen naar een dame. Die me dansen naar een vrouw. Dan ben je wan romantisch. Dan mi tega vrouw dat luku go na loch toe. Pe a song de. Dat is een tijd weer dansen. Dan plotseling. Mi lus a vrouw. Mi frego a loch toe. Dan mi fado kabaka. Maar once aan de no do. De no tap mi eye. En mevrouw Angela. Den daki pawinti taki samasagi ini wasagi na sagi masamasagi na isagi smausano yoso ala oso na oso smausano yoso dan eigenlijk ibem tant op je standpunt eigenlijk dan dat no bob son tief den vader dat dat ikra je verseer ikra etanda pado ten no sapuren dan je herlibe de wan hekelpunt de so anga ine de so sweet and he wonder that he de so sani. Maar itakwansa na fesi itaki igawan dumang, maar nou een vrouw was een vrouw. Nou wat bigis mam Thiago. Ja, dat met dat maar nou vrouw was een vrouw. De vrouw anomang nou een doe vrouw je. Wandu uma ja. Dat me want ik luister heel goed. Maar mino denki als het abi zo voor impact moro tapel ibi leeftijd die abi 80. Want sana malembe de takanga is chin take sobem sa if je vier team mas chin en so sana no direct kay kadoro en faden shika de lek bigis madaderi krak ai den sapet krak daaruit maar was van chimalembe watra takanga is chin dan ide fi mooi baka ja oké grand time fi ikari ja we gaan door. Yes. Nou dan is er nog iemand die boos op u is omdat hij niet door heeft dat u arbeidspauze heeft. Dus ik ga het nog even vermelden. De mensen moeten niet boos zijn, maar op onze Facebookpagina kijken, want daar staat elke dag dat u arbeidspauze heeft. En dat is wel zo. Ja, dus dat ze de bedank de persoon. Juist. Dat hij of zij terecht boos is. Ja. Maar ik heb dit voorgenomen. Laat me dit aan de mensen uitleggen. Ik hou toezicht daar. Ik heb goede scherpschutters, mensen die goed kunnen zien, zieners daar. En meestal, als aan de echt aan wat er komt, dan zodat me grijpen in. Ik hou me aan arbeidspauze. En mijn stokpaardje met jou, ze moeten toch komen voor zorgen. Ik heb het over voor de mensen. Ja. Dus ik heb om moeite mee doen met bel olu tot de telefoon dol naar meneer enig ja. En dan kan moeite doen bakheid me kan door ja. Dat moet ik toegeven. En dit programma wat ik hier nu doe ik met alle genoegen. Want Libifu, alles eromheen, het geestelijke, naar winter en sanati. Het is ook een beetje verteer en een beetje eng. Volgens dat je ching opluchten die is maar in een lockdown. En ik denk dat je begrijpt dat alles maar. Het zijn duizenden mensen die hier binnen en buitenland zitten te wachten. Dan broko a pist span in dat puro. Mensen kunnen er naar luisteren, ze hebben het nu. En ze kunnen steeds weer het gaan herhalen. En dan een weekend broko op Sagwe door. Zelf in een neti of in een tamara de arke eten. Want het is vastgelegd hoor. Op dingen. Ja. En dit is een hele hulp. En klopt, daarom kilometers willen afkonja. Zo met konja, die me reikong. Da usawa auto da auto aksemi dim door dan kiswa wan telefoon van bent u tundra puntjes aan ja uw kentekennummer dan en me begrijp direct dat asan is die konjak motof wa man sang na electinga mino kak sumanamang mino tak sumaneng maar later heeft het meteen werkelijk na mineng en dan me si saupsa en dan of later meisje dat je onbekende maar me abe voorover
Ten eerste, het programma moest go door en je hebt land toe, met desmasan stress, de onstress, arki het programma. Ja toch? En ten tweede, aan het me overwerk, misref dan werk met Hans samen. En me weer of misschien dat me normaal zijn, dan neem Hans over. Ja toch? En van we zo weer komen. En ik mag niet jokken. En we worden ook goed op de checkpoints behandeld. Zeker. Door de, met alle respect, met alle respect bij de checkpoints. Wij hebben AMI behandeld. Dat kan gewoon libisma, maar ook met een geestelijke. En we wensen ook de heren en dames die werk daar in felle zon en regen doen. Ja, precies wat u zegt. Het is meestal felle zon of regen. Het is nooit iets ertussenin. Ik zie me niet meer op zulke points staan. Ik kan de jaren terug dan nou een trattori. Maar ik heb alle respect voor zijn misapsade met me. Maar dus wanneer dat grof of behandelen van Sanoboom. Aye, de meango. En dus maar zijn boos dat ik meneer hoor a pauze. Aan een pauze meneer hoor. Als ik ga ik rusten. Als ik rust, weet je dat ik van elke dag 5:30 eet. Ik eet heel gezond. En tegen, volgens mij voor na 11, bij 12 eet ik weer. Maar heel lichtelijk, meneer Njan lobby, tawangen, peperang en zo dat ik eet heel, mijn let op aan gezondheid. Mijn let op samen drinken, mijn let op samen sani. Weinig zoet, weinig zout, van alles mee proberen, hoor me aan de regels. Dus aan de andere kant, mijn mensen, misaptaku, smadesang loopt me oprecht. En wanneer me bestang, mijn taxmaders, zij had men altijd middag mina feyanti, maar zo wanneer kom ik aan dat die gado nangading je sariken afhangading, mijn macht is zo. En ik wil wel nog even aan toevoegen, ook de bassies die voor u werken, met u werken. Ze werken ook met hun geest en ook met uw geest. Het is gewoon, ze werken allemaal. Ze staan altijd voor me daar klaar. Al ben ik een heel strakke... ik blijf heel strak. Terwijl Rocco, naptak je naar bas of jamati. Nee, het gaat om het belang van een patiënt die daar is, of een klant. Want je hebt klant en patiënten. Geestelijk voedsel of gewoon, het is een ziekte waarmee we te kampen hebben. En we roken gewoon gericht naar een bepaalde zani. En voor jaten abrouwt trouwens op dat we kondes maar tegemoet naar een programma. Een van de meest beluisterde programma. Ja. We hebben nog een Belg. Ja. Ik neem deze ook. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Oh, net weg. Oké. Andere. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Hallo, goedemiddag. Ja. Ik ga het proberen hoor. Maar ik denk niet zo bij even. Oké. De vraag van waarom is het schadelijk voor de man? Ik denk omdat het kanker is. En het is niet goed voor het prostaat. Ik kan koempo. En... Wat een mooi woord, empo. En dat van die... waarom hoor ik die tapchromatia niet is? Ik denk omdat het zijn drank is. Want adrini en ik faya moro. Want dan weet die faya ba. Maar dat is een courant toch? Dus ik denk na dat het tamboen voor skin. Maar van tamboen voor skin dat atras aan opzet toch? Maar iwarang. Je hebt nog steeds de kans. We hebben nog 5 of 6 dikke minuten. Iwarang vaarlijk. We moeten proberen baka. Ja, maar aan een boeien boem, maar iwarang vaarlijk. Je bent zelf heet. En ik heb nog een vraag. Ik ben win laat een prijs toen geleden. Laat die vertando asan dat door dan we kiru jata unoma horen bij morgen. Ja toch? Dus maar je kunt wel met Basje Mitchell bellen. Ik kan nog steeds met Basje Mitchell bellen. Je moet blijven bellen. Geef Basje Mitchell nummer door. Ja, nu meteen. Dan, maar voortaan, omdat ik maar morgen zou hebben we praat zo lang akba. Want wij zijn een organisatie die heel snel werken. Wie bel maar de tijd door mijn contact naar mij. Nee, dan moet u wel bellen. Ja, dan moet u bellen met 817 ja 90 ja 16. Bon, dank je. Ja, heeft u het? Jawel. Okay, en ik kan u één ding zeggen van wel wanneer u het krijgt. Dat alleen kan u zeggen. Ja. Is goed. Oké. Prima. Maar we gaan geen andere mensen nemen van Omemu of Omejari. Want het verleden ben zakbaar.
We zijn een heel snelle organisatie. Maar ik ga ook binnenshuis dan dit beter corrigeren. Om te voorkomen dat mensen dit zeggen. Ja. Met klachten komen van de bewinwang. Ja. Oké, we gaan door. Zijn er nog bellers? Nee, maar wel heel veel apps. Ja. Dus we kunnen even lees. Het zijn er heel veel. Ik ga mijn best doen. Dan beginnen we met deze mevrouw. Goedemiddag. De jouwcommand die gebruikt jenever omdat de jouw een lalajorka is. En in Afrika gebruikt men jenever om af te leggen. Dat is 1. En jenever is schadelijk voor de man vanwege de hoge kamfergehalte werkt op de potentie van de man. Dat is op de app, hè? Ja. Aha. Heb je het nummer? Ja, op de app hebben we alle nummers. Oké. Dus dat is, ga door, ik luister naar de volgende. Dan gaan we naar de volgende. Dat is waarom die jenever schadelijk voor de man is omdat het met veel kamfer gemaakt wordt en dat kan leiden dat die man impotent wordt als hij dat te veel gebruikt. Dat is 1. Dan gaan we verder. Jenever heeft kamfer en is niet... Maar deze persoon heeft de tweede vraag niet? Nee. Je moet beide hebben. Ja, deze geeft ook aan jenever heeft kamfer, is niet goed voor de potentie van de man. Is ook een half antwoord. Dan de tapcommand... Dat vind ik zo jammer. Ja, de tapcommand die gebruikt jenever omdat vroeger in Afrika van regenwater en suikerriet werd gemaakt. En jenever wordt gebruikt bij rituelen tijdens het baden, shrika. Bij de rituele baden van de tapcommand wordt er gebruik gemaakt van regenwater op een stellatie. Nee, dan kan je daar stappen. Oké, en dan komt nog een tweede antwoord. Het klopt helemaal niet. Oké, jenever is schadelijk voor de man omdat het bij hun kan leiden tot impotentie en prostaatkanker. En verder ook niet? Nee, wel nog ook over de prijsvraag. Maar deze persoon van het laatst gelezen heeft de tweede vraag niet? Nee. Oké. Dan zegt iemand, is het een ingi en wordt het als ingi gebaat in een ingi watra? Ik kan daar stoppen, want ingi heeft er niks mee te maken. Nee, we hebben het over chromantie. Ja, de jenever is heel slecht voor de man omdat er ook kamfer in zit. Dus heel slecht voor potentie bij mannen, niet goed om veel te gebruiken. Dat zegt Robbie. Ja. Dan gaan we naar... Dat zegt Robbie, maar de tweede beste Tabassi, ik ken dat hele antwoord niet, maar het tweede gedeelte waarom jenever drinken is schadelijk voor mannen om te drinken, is omdat jenever kamfer bevat. Oké, sowieso is dat goed. Wat is dan de tweede, de andere vraag? Ja, die andere vraag is... Dan is het compleet. Ja, nee, maar de persoon weet al dat hij het niet weet. De tapchromantie drinkt jenever omdat het zijn drank is. Een soort kracht voor de chromantie. Jenever is slecht voor de man omdat het te veel kamfer heeft en het is slecht voor de prostaat van de man. Bijna mis. Ja, of bijna raak. Bijna raak, maar... Dan deze persoon... Kijk, awinti kan drinken asani, maar zijde hij drinken. Sana eng. Hier komt nog een ander antwoord. Goedemiddag, ik wil uw vraag proberen. Jenever heeft veel kamfer en dat is niet zo goed voor de man. Als hij te veel drinkt, kamfer is bestemd om de dood te wassen. Dan... ook weer iemand die zegt omdat jenever veel kamfer bevat. En dan zegt iemand, de blanke betaalde vroeger met jenever. Dus dat kent die obja. En in jenever zit kamfer en dat is slecht voor de libido van mannen. Oké, we gaan daar stoppen. Ja, er zijn er nog... De tijd. Ik moet uitleg geven, toch? Ja. Zo, dan gaan we het houden. Een van de eerste, waarbij en de laatste, zo net volgens mij, een van de laatste. Ja. Volgens mij, kan je die ene... die eerste zal ik halen. Ja? Dat was heel prima gezegd, ja, mevrouw Mirjam is dat. Goedemiddag, de jouw-command die gebruikt jenever omdat de jouw een lalajorka is. Die? Ja, jouw nou een tapjorka, en een lalajorka, maar dat tapjorka daar boem. In Afrika gebruikt men jenever om af te leggen, dat is... Ja, precies. En jenever... En jorka hebben behandeld naar een kanker. Juist. Oké. Voor behoren boon toe toch, dat is maar behoren die aan kanker. En jenever is schadelijk voor de man vanwege de hoge kamfergehalte werkt dus op de potentie. Dat is de juiste combinatie. Dus deze omdat atap chromanti, anowang chromanti obia, anowang zani na verheven en is maar zijn bij vrede, bij kunstvrij. Dan is maar dat in Yorka en op te maken. Die me ugo naar Afrika, accident waar in de kerk serpa a dominee. Die abba bejigado atika a Janiver. Ik heb ook die Janivers van Afrika hier, met ik Tjakong. En direct de troen dat pen agrondje de ancestor de bijisma. Omdat je de behandel de daarom atap chromantie gebruiken. Maar als man, if je dan gebruiken door, ik raak aida hide abiji wintersani. Te wan piscina man batra je bij die oji prostaat bij oji kan de prostaatkanker toe en
anobonji je prostaat op kanker na ini. Dat is een combinatie. En er is nog een goede antwoord tussen de laatste. Een van de laatste. En eentje die ik niet heb voorgelezen is ook goed. Welke is dat? Deze mevrouw zegt, de jouw command gebruikt jenever omdat in naar cabra. En ze gebruikt jenever in Afrika om af te leggen. Jenever kan leiden tot impotentie. Deze persoon heeft het ook goed. Die 3 nummers alvast? Ja, deze zal ik. Je hebt 3 nummers toch? Nou, die derde moet ik nog even zoeken. Zoek het weer, want je had het gelezen. Ja, precies. Deze is helemaal prima. Dan maak ik ook gelijk een fotootje. Dan gaan deze mensen ook, Michel... Ja. En die derde die pak ik zo meteen nog even erbij. Dat is... Het ging... ja, ik kan die derde niet vinden. Die ging om de... Nee, het is... we moeten het eigenlijk vinden, want dat is maar een boel antwoord. Ja. Ja. Jenever is schadelijk voor de man vanwege zijn kamfergehalte. Dat kan impotentie bij de man veroorzaken. En waarom de jouwkromant die jenever gebruikt is terug te leiden naar Afrika, waar het gebruikt wordt voor... Precies. Ja, die. Dan hebben we ze alle 3. Er zijn 3 mensen. Ja, nou, dan krijgen deze 3 mensen een speciale prijs. Ja, welke prijs krijgen ze? Ze krijgen de 2 maal gratis, hè. Eén fles kost normaal 275. Zou het zijn als ze moesten betalen? Ze krijgen 2 maal. Ze kunnen ook een prijs krijgen om te betalen, hè. Toch? We geven gewoon een prijs en vragen 500. Ze krijgen 2 maal prostaatremmer en tumor. Prostaat en tumorremmer. En tumorremmer, 2 maal, 2 liters per persoon. Krijgen ze van elke fles 275. Wow. Ja? Oké. Krijgen ze is een toepasselijke prijs. Ja, juist. Ik doe geen dingen zomaar. Opdat je in scorens maar toe in een gebruik voor ons aan. Soms maar ik ga wel winter of gewoon zoals maar dena also akromantie 4 drinken. Soort akromantie 4 drinken. Na zomaar iemand drink soppie. Dan of je wil jezelf. Of je een tegas maar zijn of je kunt een bepaalde stadium dat je drinkt wat je niet voor het nak je later. In drinking met mate, dus naar een los toe. Of naar een vieri, dan naar een convo. Nog een hele snelle reactie voor de mensen in Nederland die gebruik willen maken van de actie op Groen Kang. Die loopt nog tot maandag 24 mei. Ja. Dus dat moeten ze opletten, dat ze voor maandag nog bestellen. Oké, dan kan je Basie Mitchell's nummers gelijk geven aan de winnaars. Ja. Ze kunnen daarop bellen en ze krijgen hooguit maandag moeten ze weer bellen. En hij is dan in de stad, denk ik. Nu is iedereen op Akata. Tenzij je een pas hebt, dan rij je nu naar Akata om je prijs te halen. Maar het komt dan naar de stad naar je toe en Basie Mitchell brengt jou 2 liter met onze sticker. Alles erop van die prostaatremmer. Je moet op ons maar die van een user. En zelfs vrouwen kunnen het gebruiken, want het wordt prostaatremmer werkt op een ook heel goed op een hoe heet dat? Aanbijen. Ja. En andere kwalijke toestanden. Juist. Aandoeningen. Tumoren, kankerachtig. Ja. En na een chemobehandeling werkt het uitstekend. Ja. Het is ook goed bewezen daar in Tatakondre en... Nou, de mensen blijven appen en bellen. We kunnen ze niet allemaal behandelen. Maar we gaan nu het nummer van Basie Mitchell doorgeven. Dat is 817-9016. Voor de prijswinnaars 817-9016. En hij gaat ook de nummers van de mensen krijgen. Oké. Yes. Ojitani na bobo, ojitani na yenwa. Voor tetrawichi baka. Het gaat snel, hè? Ajamida jo goro yenwae. Anana kemenitie dondro buzu kuminitie. Akemenitie gonta pufu pipri ankara buzu kuminitie. Fukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia. Dede ukumbalua matadei. Anontonu anonflang. Dajona nae, ayami dajo goro yenwa. Dajona nae.
Ajami dajo dajo na nae tade na tina baby bada wankara community we troki manja usukuro bikoro babaji mponu manafu bigitrika Abele tade na sikai community ado brofoda ni mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo na nae dajo na